Ten eerste, heren, hoe gaat het? Gaat goed. Spannend. Wij hebben ons album af. En ja, nu gaat het gebeuren. Hè. Het komt gewoon uit, 25 mei. Dus, we kunnen niet meer terug. Dus spannend moment of juist een heel nerveus moment? Ik denk dat het is zoals je wel eens hoort, dat je een babytje maakt en dan ga je het de wereld in gooien. Ik denk dat het wel een beetje zo is. We hebben er heel lang aan gewerkt. En het is nou heel spannend om te zien wat de reactie zal zijn. Dus daar zijn we wel benieuwd naar. Maar we hebben het in eerste instantie voor onszelf gemaakt, toch? Dus dat scheelt wel. We hebben niet zoveel concessies gedaan om maar succes te hebben. En als het dan niet lukt, dan hebben we echt 3 jaar lang met heel veel plezier samen muziek gemaakt. En dat heel minutieus geproduceerd. En er ligt nu iets waar wij in ieder geval met z'n tweeën vierkant achter staan. En natuurlijk zou het geweldig zijn als heel veel andere mensen dat mooi vinden. Ja, goed, ik denk dat gezien de reactie tot nu toe, dan lijkt het wel de goede kant op te gaan. Maar voordat we het over het nieuwe album gaan hebben, wil ik even in jullie verleden duiken. Wat is jullie favoriete filmsoundtrack? Dat is een goeie. Ik vind de meest originele Thomas Newman met American Beauty. Okay. Wat hij destijds gedaan heeft over in de Amerikaanse suburbs, weet je, eigenlijk een soort van op het eerste oog een cliché lijkend onderwerp. Om daar dan met marimba's en tabla's en ja, wereldinstrumenten een score om. Dat levert in eerste instantie zo'n clash, maar vervolgens zo'n mooie synergie op. Dat vind ik wel een van de moedigste muzikale keuzes van een filmcomponist in de afgelopen 20 jaar, moet ik inmiddels al zeggen. Maar de soundtrack van bijvoorbeeld Dinosaur, dat is een animatiefilm, die triggert mij het meeste. Ik kan me herinneren dat ik dat luisterde voordat ik naar mijn eindexamen ging op de middelbare school. 'S Ochtends als ik dan naar school fietste, dan gaf dat me kracht en ik dacht, ik kan het. Dus die rol die muziek kan spelen in het soort van vertellen van een verhaal, dat was al vrij snel duidelijk dan voor jou. En bij jou, is er eentje die er voor jou uitspringt? Niet zozeer. Ik heb wel altijd films gekeken en dan ging ik ook altijd de muziek luisteren. Maar sinds ik met Jorrit ben gaan werken, ben ik daar steeds meer in gaan verdiepen. Dus leerde ik ook kennen wie dan die mensen waren die muziek hadden gemaakt. En dan herken je ook inderdaad Thomas Newman. Bij de Shawshank Redemption bijvoorbeeld. Ja. Daar herken je gewoon zijn spel. En dat is wel leuk dat we dat ook gebruiken in onze muziek nu. Maar ik ben daar later pas echt ingedoken. Okay. Want nu geloof ik, Jorrit, dat jij... je bent wel opgegroeid met veel muziek. En dus dat idee was er wel altijd, toch? Ja, ik heb altijd muziek gemaakt. Maar meer voor mezelf eigenlijk, wat we nu nog steeds wel doen. Maar echt gewoon op een zolderkamertje met de gitaar en een piano liedjes maken en componeren. En dat deed ik altijd in mijn vrije tijd. En sinds wij elkaar hebben ontmoet, kunnen we daar ook echt ons werk daarvan gemaakt. Okay. En zijn wij nu ook gewoon een band. Okay. En ik ben heel blij dat wij elkaar hebben ontmoet. Wat ik had gelezen is, Jorrit, dat jij naar Hollywood bent geweest. Klopt, ja. Om stage te lopen, ja. Ook. En dus voor jou was dat idee van, ik ga van muziek mijn werk maken, wel al snel duidelijk. Ja, dat is eigenlijk nooit in vragen geweest, zoals de Duitser zegt. Dat heeft nooit ter discussie gestaan. Mijn vader werkte als ambtenaar en die zei altijd, zorg maar dat je gelukkig bent met je werk. En ik was vroeger wel goed in economie en wiskunde en al dat soort dingen. En ik dacht van, oh ja, ik ga economie studeren. Maar het was al heel snel duidelijk dat de piano mijn beste vriend was. En dat ik daar gewoon het meeste mee resoneerde. En het was, geloof ik, ik speelde vroeger toneel bij een lokale vereniging. En toen vond ik een rol een keer te zwaar om te spelen. En ik zei, ja jongens, ik kom hier voor mijn ontspanning. En ik moet hier huilen op commando. Daar wil ik de contributie niet voor betalen, weet je wel. En toen mocht ik muziek componeren voor dat toneelstuk, omdat ik er niet meer zelf in wilde spelen. En dat heb ik toen 3 avonden zo live gespeeld, gewoon maar wat in mij opkwam. En toen kwamen er na die voorstelling allemaal moeders naar mij toe met tranen over hun wangen rollend. En die zei, die muziek die was zo mooi. En toen dacht ik deed maar wat. Maar als dit het effect is, wat als ik maar iets doe op andere mensen heeft, dan is dit het allerleukste wat er is. Dus ik was wel heel vroeg in mijn leven
leerde ik hoe leuk dat kan zijn. En het heeft echt nooit ter discussie gestaan. Ik ben op mijn 17e op de HKU gaan studeren. En vanaf dat moment altijd muziek bij beeld gemaakt. En nou, wat wel interessant is, je noemt die emotie die muziek kan oproepen. En dat geldt ook gewoon voor normale songwriting. Wanneer jullie zijn samengekomen bij een reclame, daar wil ik het niet al te veel over hebben. Maar toen jullie echt samen gingen werken, was dat het eerste waar jullie aan dachten van wij willen emotie oproepen bij mensen? Het is meer een zoektocht naar emotie binnen onszelf. Okay. Dus we zijn altijd op zoek naar kippenvel. Dus wij maken heel veel muziek, maar we gaan pas met iets door als we denken van oh, dit is een stukje wat ons raakt. En vanuit daar gaan we dan een nummer maken. Dus wij beginnen ook vaak met een soort van soundscape en piano, zoals inderdaad misschien Thomas Newman ook zou doen. Mm. En vanuit daar gaan we kijken wat klinkt nou mooi en wat raakt ons. Mm. En wat leuk is dat helemaal aan onze eerste samenwerking was een pianostuk van mij waar Marijn iets overheen gezongen had. En dat was voor mij persoonlijk zo'n openbaring, want ik was natuurlijk in de context van filmcomponist. In orkesten en cello's en weet ik veel wat allemaal aan denken. En nooit in een popcontext. Dus ik denk dat jij het heel goed zegt. Maar ik denk dat het allerbelangrijkste is dat het eerste wat wij samen deden, heeft de lat voor alles wat we daarna nog deden zo hoog gelegd. Dat ik altijd als ik met Marijn in de studio zit, denk ik ja, dat Where the Heart Is. Dat hadden we intuïtief in de eerste 10 seconden van onze samenwerking gemaakt. Dat is de lat. Dat kunnen we samen. En al het andere wat we daarna maken, moet daar in de buurt komen. En dat is wel heel leuk werken als je dat bewijs al hebt. Snap je wat ik bedoel? Mm. Dat heb je in je achterzak. Zo van, ja, dit hebben we samen gekund. Let's do it again. Of zo, snap je wat ik bedoel? Is het dan niet heel moeilijk om diezelfde situatie weer te creëren? Of hoe doen jullie dat dan? Zeker. En ik denk ook dat wel misschien wel het grootste. Dat is een algemene bekendheid dat een tweede album voor een artiest altijd heel moeilijk is. Zeker als het eerste album succesvol is geweest. En ik denk dat het heel belangrijk is om iedere keer weer terug naar die basis te gaan. En, ja, dat begint met je telefoon uit te zetten. En wij zijn een aantal keren naar het buitenland gegaan. Om gewoon in een hele nieuwe omgeving, waarbij je jezelf ook even opnieuw moet vinden. En dan triggert dat misschien ook een ander gedeelte. Ik denk dat deze studio. Het is een prachtige plek, maar die is wel geconditioneerd aan bepaalde processen en bepaalde emoties, aan bandrepetities. Dus het zou misschien heel goed zijn om een nieuwe plek te vinden om een tweede album te maken. Maar so far is het wel goed gelukt, toch? Ja. En was het dan ook gelijk duidelijk na die eerste samenwerking van oké, hier moeten we wat mee doen, we gaan hier samen in verder? Of duurde dat nog even? Nee, het was wel duidelijk dat wij een enorme klik hadden qua muzikale interesses. En dat als wij samen iets maakten, dat er iets nieuws uitkwam. Maar we hadden nog niet het idee van daar kunnen we echt iets mee. Okay. We gingen wel s'avonds, ik ging dan vanuit mijn werk met mijn fiets naar de studio. En gingen we s'avonds muziek maken. Gewoon wat wij mooi vonden. En dat hebben we best wel een tijdje gedaan. En op een gegeven moment kwam het zo dat een van die liedjes werd opgepikt door een bekend automerk. En toen zeiden wij tegen elkaar, nu krijgen we zoveel mailtjes uit het buitenland. We moeten wat we aan het doen zijn, moeten we gewoon nog meer gaan doen en daar ook mee naar buiten treden. En toen hebben we Haven gestart. En nou, dat vind ik dan voor Jorrit, voor jou, want jij had nooit dat idee van een poploopbaan. Nee, nooit. Als je dan die beslissing neemt, dan komen er ook gedachten af, oké, misschien moeten we dit live gaan optreden en dergelijke. Ja. Dus hoe voelde jij je daarbij? Nou, ik ben wel altijd iemand geweest die een uitdaging niet uit de weg gaat en die ook wel houdt van een beetje, wat is het juiste woord daarvoor? Ik ben wel iemand die in de coulissen zijn nek even kan kraken en denken, let's do this. Okay. En ik sta wel al mijn hele leven op Pinkpop. Dat ligt dicht bij waar ik vandaan kom. En dan sta ik daar te kijken en denk, hoe gaaf is het dat je iets wat je in je studiootje bedacht hebt, dat hier nu 60.000 mensen dat staan mee te zingen. Maar ik was me ook altijd bewust van het feit dat ik niet een frontman ben en niet geen zanger ben. Dus wat dat betreft denk ik dat Marijn en ik elkaars ticket to exposure zijn geweest. Door die chemie die er is. Marijn had nooit eerder met de sounds waar ik mee werk, met synthesizers, met strijkers. Hij was toch de guy with the guitar. En hij was de filmcomposer without the vocals. En we hebben, denk ik, ja, het is cliché, maar Marijn en ik is 1 en 1 is 5, weet je.
Marijn, is drie. Nee, ik wou het zeggen. Maar Marijn, heeft het dan door die... ik denk, je bent vast wel tot op een zekere mate bekend geweest met filmmuziek. Maar door te werken met Jorrit, heeft dat jouw manier van schrijven, jouw manier van kijken naar de muziek veranderd? Zeker, want ik speelde eigenlijk vaak liedjes met gitaar en dan krijg je ook echt een ander soort liedje. En ik heb op een gegeven moment ook gewoon, zoals ik de filmmuziek heb omarmd, heb ik ook de sounds van Jorrit omarmd. En vanuit daar maken we nu ook gewoon muziek. Ja. En dan schrijf je ook hele andere liedjes. Ja. Ik ben ook meer piano gaan spelen, waardoor je ook weer hele andere nummers schrijft. En ik denk dat dat heel belangrijk is geweest voor ons album. Ik moet binnenkort ook weer pianolessen gaan nemen, want anders blijf ik hem niet voor. Dan komt er zo'n dag dat hij zegt, sorry, we have to let you go. Yeah. Maar wanneer jullie gaan schrijven, dan begint het dan altijd bij de muziek? Of kan het ook bij een stukje tekst of een idee? Het begint altijd vanuit een klank. Dus altijd vanuit de muziek en daarna komt pas de tekst, tot nu toe. Okay. En het zou best kunnen dat we een volgende keer vanuit een tekst of vanuit een onderwerp gaan werken. Maar wij spelen meestal vanuit een gevoel. En dan komt alles vanzelf. Dus dan komen de klanken vanzelf en dan daarna ook de tekst. Dus dan is het een soort van invuloefening. Die wel heel erg lang duurt, maar zo werken wij wel, ja.